Heb jij dat er nooit? Dat je denkt, zoek het allemaal lekker uit. Kan ik iets doen? Zo alweer over. Het is echt oké. Okay. Misschien ook niet. Dat zie ik toch. Denk je niet ook af en toe, zak er maar in? Nou, ik wel. En mijn dochter ook. Dat is waarschijnlijk van mij. Nou, misschien duurt het even. Maar ze is zo terug. Ik ben weggelopen uit de koning. Ze mag het allemaal lekker zelf oplossen. Waarom? Ze probeert geld wit te wassen. Via mijn zaak. Graag gedaan. Sorry, mag ik betalen? Ik heb twee handen. Eén moment, alsjeblieft. Zal ik anders een uitsmijter voor je maken? Ze komt er zo aan, hoor. Het is leuk, hoor, dat je een kroeg krijgt van je moeder, maar uiteindelijk doet ze het dus allemaal voor zichzelf. En nu zit jij hier, terwijl je moeder daar met die aannemer? Ja, nou, als het goed is, dan weet ze nu dat ze moet stoppen, anders is ze me kwijt. Kom eens hier. Dan weet je dus nu met wie je echt deed? Met jou. Ik baal ervan. Ik hou van de koning. De koning is nog steeds van jou. Ik had verwacht dat ze me zou bellen. Dat ze zou zeggen dat ze alles opgeeft voor mij. Ze staat er waarschijnlijk de boel te regelen. En intussen ook nog die aannemer aan het werk te zetten. Nou ja, in het ergste geval word ik weer nagelstyliste. Nee, jij doet niks verkeerd. En je moeder wel. Moeders horen niet zo te zijn. Ze is geen moeder, moeder, en dat zal ze ook nooit worden. Nee, ik snap het. Ik bel je zodra ik meer nieuws heb.